Het Fries Dagblad werd oornomen door de Noordelijke Dagbladcombinatie, uitjouwer van de Ljouwte Krant en het Dagblad van het Noorden. De titel van het Dagblad bleef bestaan, maar zijn eigen christelijke identiteit. De NDC neemt het FD oer omdat ze een verskato media houden willen en om de drukwaarder van het Dagblad te behouden. Van de middag presenteert het bureau Berenschot resultaten van het onderzoek dat dien is naar de angstcultuur op het gemeentehuis Versmellingelaan. De ambtenaren werden bijpraat in Schouwburg de Lawaai in Drachten. Heel april kwamen verhalen naar boeten van ambtenaren die het sabot nare waarden dat gewoon van haar ontslag genomen hebben. Het CDA heeft Kamervragen gesteld door de inrichting van de kantoren van het CJIB in Ljouwert. Tweede Kamerlid Os Campbell van de minister van Justitie witte had het virus dat de inrichting tegen luxueus west het. Ik wil er weten hoe het om dat verhaalt, maar de bezuiniging zit het ministerie toch vieren had. De 19-jarige vrouw die het 2 homo's mishandelen hebben zo op het treinstation van Snits, maar het langer vastzitten bleven. Dat heeft de rechtbank in Ljouwert van bepaald. De advocaat van Elena S. vreeg de rechtbank om haar het proces in vrijheid afwachten te laten, maar die heeft dat dus weigeren. Eerst bewolking, letter Rijn, het wordt 15 graden. Morgen Rijn, letter wordt het droog, maar de temperatuur komt net hoger als een graad als zandje. De westenwind is matig ontkräftig.